Leeg, te keep, te hier. Je zag het hield niet vaker in steden. En ze is nou zelfs, het is een trieste ogenblik. Dan zag dit er heel oors uit. Activiteiten van verschillende ambachten. Een kleermakker, een meubelstoffeerder, een edelsmid, een glazinleerdmakker en een kiltmakker. In een gebouw dat oors leegsteen zoe. Een idee van Janne Hamstra en Richje Kupers. Ze gingen ermee aan de slag en nou eens wie het samen kleer. De leegstand is te schande voor een mooi, uniek winkelcentrum wat wij hebben. En ook de eigenaars vinden het prettig dat het gebouw leeft en dat het bezoen wordt kan. De deelnemers ben ik tegen enthousiast, net meer alleenig en het is ook goedkoop, want het kost het maar €50 in de mannen. En dat is van belang als je net zo volle verdiende maar je ambacht. Als ik alleenig hier van Roen komen moest en mijn gezin onderhouden moest, nee, dat ging net in. Dus ook is ik net een heel soort hier betalen voor een plakwest die werk dost. Nee. Dan komt dit helemaal goed uit. Dit is perfect voor mij, ja. Ik werk van huis uit, vanuit Bollingerwier. En dat is natuurlijk toch wel heel erg beperkt, hè? Ik jouw les, quiltles, dus ja, om dat te promoten. En, ja. Dan kun je beter hier zitten. Ja. Ja. Er is wel het risico dat je er in 2 weken uit moet. Als je dat van tevoren weet, is dat net slim. En de vakwerkers zijn zeer mobiel. Wij gaan ook net drastische dingen in zijn pand doen. Dan laten deze komen ze nou nemen, denk ik, ja. Ook al is het dan maar voor 2 weken, dan zoek het nog wel, denk ik. Dan ga ik weer naar huis. Ja, risico, hè? Ondernemersrisico. Eens worden er 2 megen in 1 klap vangen. De deelnemers hebben plak en het pand wordt vaker bezoen. De eigenaar is dus ik blij. Mooi initiatief of net? Ja, dit is gelijk. De bedoeling is dat er nog meer pannen broekt worden zullen. En dat zou betutten dat er van een spoekencentrum geen sprake meer is aanstaan Dokkum. Maar we hoop je.